Kanina oya yo nzambe na bongo ye olongola kino kwesala kamote ezikisa pakoyo bai nyonso batambolaki na kobanga yo bayokisama kisoni te obundelaki mpe olongisaki bango po basalaki esengo na yo na lisungia molimo santu na yo nalingi nasala mokano na yo car la joie du Seigneur est ma force. Makasi nanga yo ne bika mwana ngai Yesu bika mwana ngezayo bika mwana ngezayo bika mwana ngai yo ne loyembo na ngai Yesu loyembo na ngezayo loyembo na ngezayo loyembo na ngai yo ne elonga Yesu elonga na ngezayo elonga na ngezayo elonga na ngai makasi na ngai yawe makasi na ngai yawe bika mwana ngai yawe elonga na ngai yawe nyonso na ngai Yonde fils unique ya papa na cortège esengo pe bomoi okutana kina fils unique ya mama Quelle est la puissance là yo? Jamais à longueur, jamais à largeur, jamais à profondeur, jamais à hauteur, jamais à coquille yo son Zambé. Au Zambé, alléluia. Sois le coup. Merci. Merci pour la victoire. Merci pour la victoire Zambé. Merci mon Dieu de gloire. Merci. Oh, qui a donné un bon amen. Amen. Non, je ne vous sens pas ce matin, donne un bon amen. J'aimerais un amen de victoire. Alléluia, donne un bon amen de victoire. Gloire soit rendue à notre Dieu. Mais papa, je ne sens pas bien le micro. Gloire à Dieu. Alléluia, mets-toi debout là où tu es. Merci beaucoup. God bless you. On se met debout pour la lecture. Mets-toi debout là où tu es. Tu es bon, tu es bon. Ouvre ta Bible. Somme dans le 11e chapitre du livre d'Deutéronome, chapitre 11. 13e verset. Jusqu'au verset 25. Nous suivons la lecture avec Sœur Naomi. Je lis au nom du Seigneur. Amen. Si vous obéissez à mes commandements que je vous prescris aujourd'hui, si vous aimez l'Éternel, votre Dieu, et si vous le servez de tout votre cœur et de toute votre âme, je donnerai à votre pays la pluie en son temps, la pluie de la première et de la dernière saison, de l'arrière-saison. Et tu recueilleras ton blé, ton mou et ton huile.
Je mettrai aussi dans tes champs de l'herbe pour ton bétail, et tu mangeras et tu te rassasieras. Gardez-vous de laisser séduire votre cœur, de vous détourner de servir d'autres dieux et de vous prosterner devant eux. La colère de l'Éternel s'enflammera alors contre vous. Il fermerait les cieux et il n'y aurait point de pluie. La terre ne donnerait plus ses produits et vous périrez promptement dans le bon pays que l'Éternel vous donne. Mettez dans votre cœur et dans votre âme ces paroles que je vous dis. Vous les lirez comme un signe sur vos mains et elles seront comme des photos entre vos yeux. Vous les enseignerez à vos enfants et vous leur en parlerez quand tu seras dans ta maison, quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras et quand tu verras. Tu les écriras sur les poteaux de ta maison et sur tes portes. Et alors vos jours et les jours de vos enfants, dans le pays que l'Éternel a juré à vos pères de leur donner, seront aussi nombreux que les jours des cieux et le seront au-dessus de la terre. Car si vous observez tous ces commandements que je vous prescris, et si vous les mettez en pratique pour aimer l'Éternel, votre Dieu, pour marcher dans toutes ses voies et pour vous attacher à lui, l'Éternel sachera devant vous toutes ces nations et vous vous rendrez maître des nations plus grandes, plus puissantes que vous. Tout lieu que foulera la plante de votre pied sera à vous. Votre frontière s'étendra du désert au Liban et du fleuve de l'Euphrate jusqu'à la mer occidentale. Nul ne tiendra contre vous. L'Éternel, votre Dieu, répandra, comme il vous l'a dit, la frayeur et la crainte de toi sur tous les pays où vous marcherez. Amen. Donne un bon amen. Moi, je ne vous sens pas. Donne encore un bon amen. Que le Seigneur bénisse quelqu'un ce matin. Vous pouvez s'asseoir. Église, j'ai une bonne nouvelle à vous apporter ce soir. Kerk, ik heb een goede nieuws om aan jullie te brengen. Ce soir, mais cet après-midi, dis amen. Deze namiddag J'ai une bonne nouvelle de la part de ton Père et de notre Père. heb Alléluia. ik een goede nieuws dat van uw vader komt en onze vader komt. Le thème que nous avons ce matin, Ons thema dat we hebben deze ochtend, nous l'avons intitulé l'obéissance à Dieu. hebben wij genaamd de gehoorzaamheid aan onze Il y a deux Heer. personnes, l'obéissance à Dieu. Zeg tegen twee personen de gehoorzaamheid aan onze Heer. Je ne vous sens pas dire deux personnes, l'obéissance à Dieu. Zeg tegen twee personen de gehoorzaamheid aan onze Heer. Bien-aimés dans le Seigneur, Geliefde bij de Heer, Dieu est fidèle. de Heer is trouw. Alléluia. Amen. Je dis à quelqu'un que Dieu est fidèle. Ik zeg tegen iemand, de Heer is trouw. Quand on parle de la fidélité de Dieu, Wanneer dat we spreken over de trouwheid van de Heer, ça signifie quoi? wat betekent dit? Dieu en tant que Dieu, De Heer als Heer zijnde, il ne change jamais. Hij verandert nooit. Et Dieu, En de Heer, quand il a prononcé une parole wanneer dat Hij een woord verkondigd heeft pour toi, voor jou, Dieu le réalise. dan gaat de Heer dit laten gebeuren. Dieu l'accomplit. De Heer zal het verwezenlijken. Une Een promesse, belofte, Dieu le de réalise. Heer gaat het verwezenlijken. La fidélité de Dieu De trouwheid van de Heer, consiste à réaliser dus wil zeggen, ce que Dieu a dit. het is waarmaken wat de Heer J'aimerais gelooft. dire à quelqu'un ce matin, Ik zou tegen iemand deze ochtend willen zeggen, pour toi, Dieu est fidèle. voor jou is de Heer trouw. Je ne sais pas si je suis à l'église. Ik weet niet als ik in de Je dis à kerk ben. quelqu'un, pour toi, Dieu est Ik fidèle. zeg, voor jou is de Heer trouw. Ce que Dieu a dit pour toi, Wat de Heer voor jou heeft ça gezegd, doit arriver. dat moet zich verwezenlijken. Ça doit se réaliser. Dat moet zich verwezenlijken. J'aime le Seigneur Ik hou van de Heer, parce qu'il n'est pas un homme pour mentir, want Hij is geen mens om te liegen n'est pas un fils de l'homme pour se repentir. en geen mensenzoon om vergiffenis te Ce que vragen. Dieu a dit, Wat de Heer heeft gezegd, ce que Dieu a promis, wat de Heer heeft beloofd, Dieu le réalise toujours. de Heer gaat het altijd verwezenlijken. Toujours. Altijd. Je dis à quelqu'un toujours, Ik zeg tegen iemand altijd, Dieu va le de réaliser. Heer gaat het verwezenlijken. Habakkuk a dit que c'est une promesse Habakkuk had gezegd,
bon état est déjà fixé. Het is een belofte waar de tijd al is Si vastgelegd. elle tarde, Als het lang duurt, attends-la, wacht op haar. car elle va s'accomplir Want het gaat zich et verwezenlijken. elle s'accomplira En certainement. het gaat zich zeker en vast verwezenlijken. C'est-à-dire, Dieu, Het wil zeggen, de Heer, il est derrière sa parole, hij staat achter zijn woord. il est derrière les saintes écritures Hij staat achter zijn geschriften, pour pouvoir les réaliser. zodat hij het echt kan laten gebeuren. C'est pourquoi cet après-midi, je parle à une personne. Het is daarom dat ik deze namiddag tegen een persoon spreek. Dieu n'a pas changé. De Heer verandert niet. Dieu est le même. De Heer is dezelfde. Parfois, tu penses que ce que Dieu a dit pour toi, Soms denk je dat wat de Heer van jou heeft gezegd, dat het lang duurt. attends, Maar wacht, Dieu est là. de Heer is Ça aanwezig. qu'il disait au prophète Jérémie, Het is daarom dat hij zei tegen de profeet que Jeremia, je veille sur ma parole. ik waak over mijn woord. J'aime le Seigneur, Ik hou van de Heer, parce qu'il n'y a pas de Dieu comme lui. want er is geen Heer zoals Quand il hem. a promis, il a promis. Wanneer de Heer beloofd heeft, dan heeft hij Quand beloofd. Dieu a béni, il a Wanneer béni. de Heer gezegend heeft, dan heeft hij gezegend. Personne ne changera Niemand gaat het ce que Dieu veranderen. a préparé pour toi. Wat de Heer voor jou heeft Et voorbereid. l'église est là avec moi. Is de kerk aanwezig met Donc si mij? vous êtes là, je vais savoir, est-ce que vous êtes là? Zijn jullie Il y a aanwezig? des choses que Dieu a promis. Er zijn zaken dat de Heer beloofd heeft, A promis pour toi. dat hij beloofd heeft voor jou. Sois patient. Je moet Il y a geduldig des zijn. personnes, sois patient, Zeg sois tegen patient. twee personen, wees geduldig, wees geduldig. La promesse de Dieu doit s'accomplir. De belofte van de Heer moet zich verwezenlijken. Vous savez, bien-aimés dans le Seigneur, Weet je, geliefde bij de Heer, venir à l'église c'est une chose, naar de kerk komen, dat is één zaak. mais obéir aussi à la parole de Dieu c'est une autre Maar chose. gehoorzamen aan het woord, dat is ook iets On anders. peut venir à We l'église kunnen naar de kerk et komen, ne pas obéir à Dieu. maar niet de Heer gehoorzamen. Oh, est-ce que je parle à l'église? Spreek ik tegen de kerk. Venir à l'église c'est une chose, Naar de kerk komen, dat is mais één zaak. obéir à Dieu, Maar de Heer obéir gehoorzamen, à sa parole, zijn woord c'est une autre gehoorzamen, chose. dat is ook iets anders. Bien-aimés, quand on vient dans l'église, Geliefde, wanneer dat we naar de kerk komen, quand on vient dans la maison de Dieu, wanneer dat we in het huis van de Heer c'est komen, pour être instruit, het is zodat de Heer ons de hele c'est pour instructies kan recevoir la maken. parole de Dieu, Het is zodat we het woord van de Heer et kunnen marcher ontvangen conformément à la parole de en Dieu. dat we conform aan het woord van de Heer kunnen lopen. Beaucoup de gens Vele mensen, font le surplace. zij blijven steeds op dezelfde Beaucoup de plaats. gens Vele ne mensen, voient pas la main de Dieu. zij zien de hand van de Heer Ce n'est niet. pas la faute de Dieu, Het is niet de fout van de Heer, c'est ta faute. maar het is jouw fout. Parce que tu n'obéis pas à Dieu. Want je bent niet gehoorzaam. On ne trompe pas Dieu. Je kan de Heer niet zomaar gaan Je ne sais laten pas vergissen. comment vous voyez. Ik weet niet hoe dat jullie het zien. Je dis à une personne, Ik zeg tegen een persoon, on ne trompe pas je Dieu. kunt de Heer niet gaan beliegen. Dans le livre de Galates, il est écrit, In Galaten staat er geschreven, on ne se moque pas de je Dieu. moet de Heer niet uitlachen. Comment peut-on se moquer de Dieu? Hoe kunnen wij de Heer uitlachen? En désobéissant à sa parole. Wanneer dat we ongehoorzaam zijn aan zijn woord. Quand tu désobéis à la parole de Wanneer Dieu, dat je ongehoorzaam bent aan het woord van de Heer, dan ben je de Heer aan het uitlachen. Maar de Bijbel zegt on ons, ne se moque pas de Dieu. we lachen de Heer niet uit. Tu dors, que tu te réveilles. Dat je slaapt, dat je Va wakker faire les wordt. aventures ailleurs. Ga je avonturen ergens anders doen. Va faire ce que tu peux faire ailleurs. Ga doen wat je kan Mais doen pas buiten. dans la maison de Dieu. Maar niet in het huis van de Ça, Heer. N-O-N. Dat is nee. Église, Kerk, nous devons apprendre à craindre Dieu. wij moeten leren om de angst te hebben voor onze Heer. Craindre Dieu. Wij moeten angst hebben voor onze Heer. Je dis à quelqu'un, craindre Dieu, Zeg tegen iemand de angst hebben voor onze c'est Heer. obéir à sa Dat parole. is gehoorzamen aan zijn Qu'est-ce woord. que Dieu a dit? Wat heeft de Heer gezegd? Vous pouvez prétendre être seul, Mijn broeder, je kan denken je mais bent l'œil de alleen. l'éternel est partout. Maar het oog van de Heer is overal. Donc, est-ce que je parle à Ben ik l'église? tegen de kerk aan het Je dis que spreken? l'œil de l'éternel Ik est zeg, partout. het oog van de Heer is overal. Le psalmiste a dit, De psalmist zei, où me cacherai-je? waar zal ik mij verstoppen? Loin de toi. Ver van jou. Au ciel, In de hemel tu es là. ben je aanwezig. Sur la terre, Op aarde tu es là. ben je aanwezig. Dans la mer, Zelfs in de zee tu es là. ben je aanwezig. Alléluia. Amen. Mais où est-ce que tu vas te cacher? Maar waar ga je u dan verstoppen? Waar ga je u verstoppen? L'homme se trompe. De mens is zichzelf aan het Il beledigen. croit qu'il est loin de Dieu. Hij denkt dat hij ver is van de Heer. Nee, mijn broeder. L'œil de l'éternel. De Heer zijn L'œil- oog. Je dis bien l'œil de l'éternel. Ik zeg het oog van onze Heer. Dieu est capable De Heer maakt het mogelijk de détecter dat hij kan zien. une aiguille noire Hij kan zien daar waar dans het une zwart is. obscurité noire. Hij kan zien een zwarte Dieu, strook il daar voit. waar het zwart is. De Heer kan het zien. Dieu, il voit. De Heer ziet het. Qui a dit amen? Wie zegt er amen? Et bien aimé dans le Seigneur, En geliefde bij de Heer,
Quand nous venons au Seigneur, Wanneer dat we tot de Heer c'est komen, pour être béni. het is om gezegend te zijn. Je croyais qu'on allait dire amen. Ik dacht dat we amen gingen zeggen. Si tu viens au Seigneur, Als je naar de Heer komt, c'est pour être béni. het is om gezegend te worden. Qu'on ne vous dise pas, oh non, dans vos églises, Dat ze niet gaan zeggen, ja, vous in parlez de toujours kerken, bénédiction, jullie bénédiction, spreken bénédiction. altijd over zegening, zegening. Qui n'aime pas la bénédiction? Wie houdt er niet van de zegening? Qui n'aime pas la bénédiction? Wie Lève houdt les er doigts. niet van de zegening, doet zijn hand in de lucht. On veut être béni. Wij willen gezegend Si worden. nous venons à l'église, c'est pour être béni. Als we naar de kerk komen, dat is om Si ce n'est gezegend pas te pour être worden. béni, Als on het ne niet om gezegend te worden is, dan zouden we niet Oh, komen. vrai ou faux? Waar of niet? Oh, mais encouragez-moi, vrai ou faux? Steun mij, waar of niet? Dat is waar. Ces gens-là qui disent non, on prêche trop bénédiction. Die Nous mensen die prêchons la altijd zeggen, ja, bénédiction. zegening, zegening, ja, we gaan erover prediken. Parce que Jésus lui-même a dit, Want Jezus zelf zei, le voleur de dief, ne vient que pour voler hij des komt trucs. enkel om te stelen en Moi, te Jésus, vernietigen. Maar ik, Je Jezus, suis venu ik ben afin gekomen que mes brebis aient la vie. zodat mijn schapen het leven hebben. C'est la parole de Pierre. Maar is het het woord van onze pastoor? Van Mais wie Jésus est venu is pour nous donner la vie. Jezus is gekomen om Quelle het leven vie te geven. Wat voor en leven? abondance. Het is het leven in overvloed. Pas un peu. Niet een beetje. Il dit la vie en Het is abondance. het leven in overvloed. Spirituellement béni, Spiritueel financièrement gezegend, béni, financieel gezegend, socialement béni, sociaal vlak gezegend, matériellement op béni. materieel vlak Parce que gezegend. nous sommes avec celui qui détient la Want bénédiction. hij is degene die de zegening heeft. Viens dire amen. Wie zegt er amen? Donc, ils ne disent pas ça pour nous frustrer. Dat ze dat niet Quand zeggen om nous ons te frustreren. on dit qu'on prêche, Wanneer on we doit zeggen, ja, wij prêcher. prediken, nee. On doit prêcher la bénédiction. Wij moeten prediken over de zegening. Alléluia. Amen. Nous venons au Seigneur pour être bénis. Wij komen naar de Heer om Pierre gezegend te a worden. posé la question à Jésus. Petrus heeft de vraag gesteld Nous aan avons Jezus. tout Wij abandonné. hebben alles Mais qu'est-ce verlaten. qu'on va avoir, recevoir la Maar réponse? wat gaan wij terugkrijgen? Il avait besoin de quoi? Wat had hij nodig? Oh. Vous ne savez pas. Weet jullie dat niet? Pierre a dit à Jésus, Petrus zei tegen nous Jezus, avons tout wij abandonné. hebben alles verlaten. Maintenant, soyons sérieux, Laten we Jésus. nu even serieus zijn. Qu'est-ce qu'on va Jezus. recevoir? Wat gaan wij nu ontvangen? Jésus pouvait lui dire non, le royaume des cieux. Jezus kon zeggen, ja, het koninkrijk Jésus van de lui a Heer. dit dans ces cieux. Jezus zei tegen hem, Vous hier, serez deze eeuw zullen jullie gezegend Je ne worden. sais pas si vous Ik comprenez. weet niet of jullie het Non, begrijpen. frère, qu'on se le dise. Nee, mijn broeder, dat Jésus we a dit elkaar zeggen. dans ces... Jezus zei, C'est quoi? C'est ça, dat is het. mais c'est ici. Dat is hier. Oh, sois béni au nom de Jésus. Wees gezegend in de Non, naam non, van de non, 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 Heer. mais je ne vous sens pas. Ik Sois béni voel au nom jullie de niet. Jésus. Wees gezegend in de naam van de Heer. Alléluia. Amen. Et Jésus a ajouté, En Jezus ging nog non verder. seulement dans ce Hij siècle, zei niet enkel in mais deze dans les eeuw, siècles là. zelf in de toekomstige Mais eeuw. oui, frère, entendons-nous. Mijn broeder, laten we Je even bent duidelijk béni zijn. ici. Jullie Comment zijn c'est niet la hier bénédiction? gezegend. Hoe ga je dan gezegend zijn daar in de hemel? Qu'on se le dise, Dat ici we tu n'es tegen pas elkaar zeggen. béni. Hier ben Tu je n'as niet pas le ciel. gezegend. Je bent aan het wachten op de La hemel. bénédiction commence De maintenant. zegening zal nu Non, je dis à starten. quelqu'un, ta bénédiction Ik commence zeg tegen maintenant. iemand, uw Tu zegening zal dois nu être starten. béni dans ton champ. Je moet Tu gezegend dois worden être op je béni dans ta maison. Je moet Tu gezegend dois worden in je être béni huis. dans tes Je moet entreprises. gezegend Tu worden in je dois être béni ondernemingen. dans ton Je voyage. moet gezegend Tu worden dois op je être reis. béni dans tout ce Je que moet tu dois gezegend apprendre. worden in alles wat je Donne gaat un bon amen. ondernemen. Geef een goede amen. Notre Dieu, c'est le Dieu de bénédiction. Onze Heer is een Heer van David zegening. a dit, David zei, j'étais jeune et ik juste. was jong en ik was Jamais oud. j'ai vu le Maar ik juste heb nog abandonné. nooit een rechtvaardige gezien. Même Die pas verlaten ses is. enfants mendiants. Zelfs zijn kinderen niet, die gaan om brood Ça dit quoi? Ils savent manger. vragen. Het wil zeggen, ze hadden Ils altijd doivent te être eten. bien. Ze moeten goed Ceux zijn. qui servent le Seigneur. Zij die de Heer Ceux dienen. qui craignent le Seigneur. Zij die angst hebben voor de Heer. J'ai une ferme conviction Ik heb een vaste que zekerheid vous vous obéissez à Dieu. dat jullie gehoorzamen aan de Non, Heer. je crois que vous obéissez à Dieu. Ik denk dat jullie gehoorzamen. Obéir à Dieu, De Heer gehoorzamen, c'est quoi? wat is dat? C'est faire la volonté de Dat Dieu. is de wil doen van de Heer. Faire la volonté de Dieu. Dat is de Heer zijn wil doen. Dieu a une volonté. De Heer heeft een wil. Pas ta volonté à toi. Niet uw wil. Il y a des gens qui confondent les choses. Er zijn mensen die Ils zaken veulent que verwarren. Dieu accomplisse sa volonté. Zij non? willen dat de Heer hun wil Donc ça, c'est le verwezenlijkt. monde à l'envers. Dat is de wereld die helemaal Quand nous tegenovergesteld venons au is. Seigneur, Wanneer dat we tot de Heer devant komen, le Seigneur, voor de Heer zijn, nous devons connaître sa volonté. wij moeten weten wat zijn Qu'est-ce wil que is. Dieu fait Wat wil de Heer de moi?
van mij. Qu'est-ce que Dieu veut Wat wil de que je Heer fasse? dat ik doe? Qu'est-ce que Dieu a Wat préparé? heeft de Heer Et voorbereid? alors, moi, à mon tour, Dan, wanneer het mijn beurt j'essaie is, de faire ce que Dieu attend de moi. dan zal ik doen wat de Heer van mij verwacht. C'est comme ça que tu seras béni. Zo is het dat jij gezegend zal Vous worden. pouvez changer des Je églises. kan van kerken Il n'y a pas de veranderen. problème. Dat is geen enkel Mais probleem. si tu n'obéis pas à Dieu, Maar als je niet gehoorzaam Frère, bent aan ma de sœur, Heer, écoutez-moi. mijn broeder en zuster, luister tu naar mij. changeras des églises. Je gaat van kerken En tu ne verras veranderen rien. en je gaat niets zien. Le problème ne réside pas dans les changements. Het probleem is niet dat je Le moet problème veranderen. réside dans l'obéissance à Dieu. Het probleem is dat is een gehoorzaamheid van Frère, de si tu Heer. obéis à Dieu, Geliefde, als je gehoorzaam tu es un homme bent, heureux. dan bent u een man die Une gelukkig femme is, heureuse. een vrouw die gelukkig is. Donne un bon amen. Geef een goede amen. Quand on obéit à Dieu, Wanneer dat we gehoorzaam zijn aan de Heer, frère, le lendemain est assuré. mijn broeder, dan is uw volgende dag Quand al on zeker. obéit à Dieu, Als we les gehoorzaam aan de Heer, portes s'ouvriront. dan gaan de deuren zich Quand openen. on obéit à Dieu, Wanneer dat we de Heer la gehoorzamen, gloire de Dieu te suivra. de glorie van de Heer zal u Quand on volgen. obéit à Dieu, Wanneer dat we de Heer quand on a gehoorzamen, mis des limites, daar dat we grenzen Dieu hebben geplaatst, frayera un chemin. de Heer zal een weg maken. Parce que tu n'es pas n'importe qui. Want je bent niet zomaar iemand. Écoutez bien. Luister goed. Ici, Dieu parle à Israël. Hier spreekt de Heer tegen Israël. Mais qui était Israël? Maar wie was Israël? Un peuple béni, choisi de Dieu. Het was een volk dat gezegend was en gekozen was door de Heer. De Heer had ze gekozen. De son cœur, il a choisi Hij Israël. had Israël gekozen. Il n'a pas eu de conseiller. Hij had geen Mais raadgever lui-même nodig. a choisi Hij Israël. zelf heeft Israël Il a dit, gekozen. toi, tu es mon peuple. Jij bent mijn volk. Tu es ma propriété. Hij zegt, jij bent van mij, je bent Tu ne mijn peux pas eigendom. être n'importe comment. Je kan niet gewoon zomaar Aujourd'hui, zijn. nous sommes à l'église. Vandaag zijn we in de kerk. C'est Dieu qui nous a choisis. Het is de Heer die ons Et gekozen c'est heeft. Dieu qui nous a En appelés. het is de Heer die ons Donne geroepen un bon heeft. amen. Geef een goede amen. Bien-aimé, la Bible dit, Geliefde, de Bijbel zegt, nul ne peut aller chez le Père niemand kan naar de Vader si ce n'est le gaan als het Fils. de Zoon Et is. nul ne peut aller chez le En Fils niemand kan bij de Zoon si ce n'est le gaan Père. als het niet de Vader Donc is. Dieu te connaît. Het wil zeggen dat de En Heer Dieu je te kent. connaissait déjà. En de Heer kende Et je c'est al. comme ça que Dieu t'a En appelé. het is zo dat de Heer Tu jou n'es pas geroepen venu au heeft. Seigneur par toi-même. Je bent niet naar de Heer Tu es toegekomen dans sa zelf. préséance. De Heer in al zijn Il te goedheid, connaissait déjà. hij kende je. Et il t'avait déjà En préparé hij had je al pour voorbereid ce moment. voor dit moment. Alléluia. Amen. Mais qu'est-ce que Dieu attend de toi? Maar wat verwacht de Heer van jou? L'obéissant. Hij verwacht van jou dat je Viens avec gehoorzaam moi bent. l'obéissance. Zeg met mij de Non, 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 gehoorzaamheid. dis très bien l'obéissance. Zeg met mij gehoorzaamheid. Quand vous lisez la parole de Dieu, Wanneer jullie het woord van de Heer lezen, tous les héros de la Bible, alle helden van de Bijbel, que ce soit les prophètes Élie, dat het de profeet Elia is, prophète Élisée, dat het de profeet que Elisa ce soit is, Samuel, dat het Samuel que is, ce soit Samson, dat het que Simson ce is, soit Pierre, dat het que Petrus ce is, soit Paul. dat het Paulus Tous is. ces héros-là de la Bible, Al die helden van de Bijbel, ils étaient des hommes et des femmes obéissants à la parole de Dieu. ze waren mannen en vrouwen die gehoorzaam waren aan het woord van de Halleluja. Heer. Amen. Quand vous obéissez à Dieu, Wanneer dat jullie gehoorzaam zijn aan de vous Heer, obéissez à sa parole. jullie zijn gehoorzaam aan Frère, zijn tu woord. peux dormir et te réveiller. Mijn tranquille. broeder, je kan wakker worden, je kan slapen wakker J'ai worden. dit, tu peux dormir Ik zeg, je kan et te réveiller slapen tranquillement. en je kan rustig wakker worden. Parce que à ce moment-là, Want op dat moment Dieu va envoyer ses anges. zal de Heer zijn engelen Là sturen. où toi tu es, Daar waar dat jij ils bent. vont constituer une ceinture de sécurité. Zij gaan een riem Il maken. n'y aura van pas des entrées, veiligheid. il n'y aura pas de sorties. Er zal niet Parce que veel op l'armée buiten komen. sera ta sécurité. Want het leger van de Parce que Heer zal l'armée met jou céleste va zijn. camper autour de Het toi. leger van de Heer zal Tout rondom jou simplement zijn. parce que tu crains Dieu. Simpelweg omdat je angst hebt voor de Heer. Est-ce que je parle à Ben quelqu'un? ik tegen iemand aan het spreken? Frère, ce n'est pas l'église. Mijn broeder, het is niet de kerk. Au moment des offrandes, Op het moment van de offers, tu viens là je komt daar, allee, comme un saint. heel heilig. Tu mets ton offrande Je plaatst je offer et tu retournes. en je keert terug. Et à la maison, c'est autre En dan chose. thuis is het iets À anders. la cité, c'est autre Wanneer chose. je daar in de stad bent, dan is het iets Ja, anders. maar- Geliefde, Celui qui n'obéit pas à Dieu, degene die niet gehoorzaam is il aan de Heer, joue avec le feu. hij speelt met vuur. Qu'est-ce que je parle à l'église? Ben ik tegen de kerk aan Il het joue avec spreken? quoi? Met wat speelt hij? Avec le Hij feu. speelt met vuur. Met vuur. Les jours se suivent ne sont pas les mêmes. De dagen volgen zich zijn niet hetzelfde. Frère, il te dira que ça a toujours été comme ça. Je gaat zeggen, het is toch altijd Mais hetzelfde. la colère de Maar ik zeg jullie, de woede van de Heer, wij hebben het c'est net lui qui gelezen. désobéit Degene die à ongehoorzaam la parole de is aan Dieu. het woord van de La Heer, colère de Dieu s'enflammera contre de woede van de Heer zal tegen hem komen.
Quand la colère de Dieu s'enflamme, ça sera trop tard. Wanneer dat die woede van de Heer komt, Si dan Dieu is het te laat. te donne l'occasion, profitez. Als de Heer je het moment geeft, dan moet je profiteren. Bien-aimé dans le Seigneur, Geliefde bij de Heer, quand vous lisez la parole de Dieu, wanneer jullie het woord van de Heer la lezen, Bible démontre que de Bijbel laat ons zien dat il suffit d'obéir à ma parole. het is enkel al voldoende als je gehoorzaam bent aan mijn Obéir à woord. ma parole. Je bent gehoorzaam aan Moi, mijn le woord. Seigneur, En ik, de Heer, je vais faire pleuvoir la pluie. en ik zal regen laten vallen. La pluie à son temps. Zeg, regen op zijn tijd. J'aime le Seigneur. Ik hou van de Heer. Ah, yes. J'aime Dieu. Il y a les gens qui aiment Dieu ici. Ik hou van de Heer. Zijn er hier mensen La die van de Bible Heer dit, houden? je ferai pleuvoir la pluie à son temps. De Bijbel zegt, ik zal regen laten vallen op zijn tijdstip. C'est-à-dire quand il fait très chaud. Het wil zeggen dat wanneer het heel À warm un moment is, donné, les gens ont besoin de la pluie. op een bepaald moment hebben mensen regen nodig. Vrai ou faux? Waar of niet? Mais Dieu lui-même, Maar de Heer quand zelf, toi tu obéis, wanneer dat jij gehoorzaam Dieu bent, sait de Heer que weet à ce moment, dat op dat les moment enfants ont besoin de la pluie. mijn kinderen regen Il nodig. ouvre la porte. Hij gaat de deur La open pluie commence à tomber. en er zal regen Oh, vallen. j'ai dit que la pluie tombe dans ta vie au nom du Seigneur. Que la pluie tombe dans tes affaires au nom de Jésus. Que la pluie vienne arroser ton champ au nom de Jésus. Et que je parle à l'église où je suis ailleurs. Je proclame les oracles de Dieu. Je le prophétise au nom de Jésus. Que la pluie tombe à son temps dans ton champ. Dat de regen Que la valt pluie in vienne uw arroser ton champ ce soir. Parce que tu n'es pas n'importe qui. Je bent niet zo. Tu es la fille et le fils d'Abraham. Je bent de zoon en dochter. Alléluia. Amen. La Bible dit quand vous De m'obéirez, Bijbel zegt dat wanneer jullie mij zullen je gehoorzamen, donnerai la pluie à son temps. ik zal regen geven op zijn tijd. La Bible parle de deux pluies. De Bijbel spreekt over twee verschillende regens. La pluie de la première et l'arrière saison. Regen, eerste regen en die van het achterseizoen. Parce que vous ne connaissez pas. Want jullie weten het niet, jullie kennen het niet. Vous êtes des Européens. Jullie zijn Europeanen. C'est pourquoi nous les Africains, nous vous disons ces Het choses. is daarom wij Afrikanen, wij vertellen jullie C'est-à-dire deze zaken. Dieu. Het wil zeggen de Heer, Il connaît tout. Hij kent alles. Comme tu dors, Dus zoals jij comme slaapt, tu te réveilles, zoals jij wakker wordt, quand tu sors wanneer je naar et buiten quand gaat, tu rentres. en wanneer dat je Quand tu terugkeert, sèmes, wanneer dat je quand zaait, tu récoltes. wanneer dat je gaat Donne oogsten. un bon amen. Geef een goede amen. Alors, comment Dieu travaille? En hoe gaat de Heer dan La werken? Bible dit quand vous allez m'obéir, De Bijbel zegt dat wanneer dat jullie mij je zullen donnerai gehoorzamen, à la première pluie, dan zal ik een bevel geven aan de eerste la pluie du regen. printemps. Dus een eerste regen die gaat Alléluia. komen. Amen. Donc, Dieu va ouvrir Dus de Heer zal pour openen que cette pluie-là tombe et vienne arroser votre champ. dat het valt en dat het uw akker Mais pourquoi arroser? Maar waarom Pour komen que tout ce besproeien? que tu as semé puisse germer. Zodat alles wat dat jij En gezaaid d'autres hebt termes, kan groeien. Met Tout andere ce que tu woorden, vas entreprendre, alles wat dat jij que gaat cela puisse ondernemen, pousser et germer au nom de dat het Jésus. kan groeien in de naam van Vous Jezus. n'entendez pas ce que je suis en Jullie train de horen dire. niet wat ik aan het Je zeggen dis ben. que tout ce que vous allez entreprendre, Ik zeg alles wat si jullie c'est gaan le travail, ondernemen, als Dieu het va het werk arroser. is, zal de Heer Si het c'est le champ, besproeien. Dieu va Als arroser. het het Si akker is, c'est de le Heer zal dommage, het Dieu va besproeien. Als het arroser. de onderneming Donne is, un de bon Heer zal het amen. besproeien. Geef Ça, het c'est aan. la pluie du printemps. Dat is een eerste Ça regen. fait germer la plante. Dus dat gaat die plant laten groeien. Alors, au moment de la récolte, En op het moment dat je het gaat c'est ce qu'on oogsten, appelle la pluie de l'arrière-saison. dat is wat we een regen van het achterseizoen Cette noemen. pluie-là permet de confirmer la plante qui a germé. Dus de regen gaat confirmeren wat de plant is gegroeid, zodat het echt kan C'est comme groeien. ça que quand la pluie rate, En het is zo dat wanneer Vous er savez même à la geen regen is télévision, gekomen, jullie gaan het zelfs op de il n'y a pas eu televisie de horen, pluie. er was geen regen. Maintenant, il n'y aura pas une bonne récolte de pommes. En men zegt er zal niet Pourquoi? een Parce goede qu'il n'y oogst a zijn pas eu van la appelen. pluie, il y a eu la sécheresse. Waarom? Want er was Donc, geen regen, er was Dieu fait droogte. pleuvoir la première pluie et la pluie de Dus l'arrière-saison de Heer zal het eerste regen en de regen van de achterseizoen pour que les fruits deviennent à maturité. zodat de vruchten goed Pour que worden la en rijp bénédiction worden. soit confirmée. Zodat de zegening geconfirmeerd kan Pour worden. que ta bénédiction soit saine. Zodat uw zegening helemaal kan Alléluia. zijn. Amen. Alors, bien-aimé dans le Seigneur, Dus geliefde bij de Heer, Dieu veillera à ça. de Heer zal daarover waken. Quand tu obéis, Wanneer dat jij gehoorzaamt, tu vas dans les champs, je gaat naar uw tu vas akker, semer et tu vas planter. je gaat zaaien en je gaat Dieu fait inplanten. pleuvoir la De pluie. Heer zal regen laten Et vallen ça commence à pousser. en het groeit. Au moment de la récolte, Op het moment dat pendant que toi tu dors à la maison, wanneer dat jij slaapt,
Dieu ouvre encore la porte de la pluie. De Heer zal weer een deur Et la openen. pluie vient, commence à arroser son champ. En de regen komt en het zal heel Je de dis à akker quelqu'un, Dieu besproeien. est merveilleux. Ik zeg tegen iemand, de Comme Heer is je suis en super. train de Het parler, is zoals ik aan que het le Seigneur spreken ben, commence à arroser ton champ. dat de Heer Non, que le Seigneur commence à arroser ton dat de champ. Heer uw akker komt Qu'il n'y ait plus besproeien. la sécheresse dans ton champ. Dat er geen droogte Ces meer derniers is. temps, nous parlons beaucoup de la pluie. In eindtijd, we zijn heel La veel pluie, c'est bespreken une over bénédiction que Dieu prépare pour toi. de regen, dat is Nous een zegen sommes dat de Heer vraiment dans la aan het saison. voorbereiden is. We zijn in Oh, een Dieu seizoen doit libérer la pluie pour toi. waar dat de Heer de regen moet lossen voor Mais jou. pour que tu puisses vivre ta saison, Maar zodat jij je seizoen kan tu meemaken, dois rester obéissant à la parole de Dieu. moet je steeds gehoorzaam blijven aan het woord van de Heer. Alléluia. Amen. La vie chrétienne sans obéissance, c'est zéro. Het christelijk leven zonder gehoorzaamheid, dat is nul. Je répète. Ik herhaal nogmaals, La vie chrétienne het christelijk sans leven obéissance, zonder de c'est égal à gehoorzaamheid, zéro. dat is gelijk aan nul. Zéro vraiment. Nul. Un grand zéro. Het is een heel grote nul. Frère, Mijn broeder, ma soeur, mijn tu zuster, viens à l'église. je komt naar de Tu kerk, n'obéis pas à Dieu. maar je bent niet gehoorzaam aan Tu de Heer. n'obéis pas à Je Dieu. bent niet gehoorzaam C'est là aan de que égal à Heer. nul. Het is allemaal gelijk aan nul. Frère, je peux vous demander comment ça se passe. Mijn broeder, C'est- ik kan u vragen van hoe gebeurt On het? Het ne is se nul. moque pas de Dieu. Je kan de Heer niet On ne se aanpakken. cache pas devant la face de Je Dieu. kan u niet verstoppen bij het Ce aangezicht van que de l'homme Heer. aura semé. Wat de mens zal gezaaid Il hebben, va le récolter. dat zal hij ook oogsten op een dag. Alléluia. Amen. Bien-aimés, nous sommes dans la saison. Geliefde, wij zijn in La het saison seizoen. de la gloire de Wij Dieu. zijn het seizoen van de Nous glorie van devons de vivre Heer. la gloire. Wij moeten de Nous glorie devons kunnen toucher la meemaken. gloire. En wij moeten de glorie kunnen Donne un bon amen. geef een goede Mais adem. pour y arriver, Maar om het te Dieu geraken, m'envoie ce matin pour de dire, Heer stuurt mij deze ochtend om tegen jou te zeggen, gehoorzaam. obéis. Il y a Gehoorzaam. deux personnes l'obéissance. Zeg tegen twee personen de gehoorzaamheid. De gehoorzaamheid. L'obéissance. De gehoorzaamheid. Quand tu obéis, Wanneer dat je gehoorzaam bent, même si tu es malade, zelfs al ben je ziek, toi tu seras guéri. jij zal genezen worden. Je dis que tu seras Ik guéri. zeg, jij zal genezen worden. Je connais un homme de la Bible Ik ken een man in de Bijbel. qui était un homme de Dieu du nom d'Ézéchias. Het was een man van de Heer genaamd La Bible dit Ezekias. qu'il était malade à la mort. De Bijbel zegt dat hij ziek was Vous en hij was lisez dans stervende. Ésaïe chapitre 38. Jullie gaan het lezen in Jesaja 38. Deze man, Dieu a envoyé un prophète. de Heer heeft een profeet Il gestuurd veut dire que om tegen hem te de zeggen cette dat maladie tu mourras. van deze ziekte zal je sterven. Dis à Dieu, à ceux de ta maison. Zeg al vaarwel aan je Tu vas lichaam, mourir. want jij gaat Je sterven. parle d'un homme de Dieu. Ik spreek over een man van de Dieu Heer. lui dit, tu vas De mourir. Heer zegt tegen hem, je gaat Et il sterven. lui a envoyé un prophète. En hij heeft hem een profeet Pas gestuurd. n'importe quel prophète. Niet zomaar een Le profeet, prophète Isaïe. de profeet Jesaja. Il est descendu chez lui. Hij is bij hem thuis Pour lui dire, je gekomen viens de la part de l'Éternel. om te zeggen, ik kom door een mond van de Heer. De Heer zegt om tegen jou te Tu es zeggen, malade. je bent ziek. Comme tu es là, tu es malade. Dus zoals je hier bent, je Et bent de ziek. cette maladie, tu vas mourir. En aan deze ziekte zal je sterven. Commence déjà à dire à Dieu. Dus begin maar al vaarwel te zeggen. Et le prophète fait demi-tour, il commence à rentrer. En de profeet keert terug. J'ai beaucoup aimé la prière de cet homme de Dieu. Ik hield van het gebed van deze man van La de Bible Heer. dit qu'il est allé face contre un mur. De Bijbel zegt dat hij met zijn gezicht Il tegen a een muur prié ging. au Seigneur. En hij ging bidden tot de Heer. Seigneur. Hij zei, Heer, Vois comment j'ai marché devant ta face. zie hoe dat ik liep voor uw aangezicht. Comment je marche. Donc il a levé le main. Seigneur, Dus hij heeft zijn handen gegeven en hij zei, Heer, kijk, comment je marchais devant toi. kijk hoe dat ik heb gelopen voor jou Dans la aangezicht. crainte de Dieu. In de angst van de Heer. C'est ça qu'on appelle l'obéissance. Dat is wat wij gehoorzaamheid noemen. In de angst van de Heer. Dans la fidélité. In de trouwheid. L'intégrité de Dieu. En een integer met een hart dat in Il a fait Christus sa is. prière. Hij heeft zijn gebed gemaakt. Il a dit Seigneur, Hij zei, Heer, je suis resté obéissant. Heer, ik ben gehoorzaam gebleven. Obéissant. Ik ben gehoorzaam gebleven. Alléluia. Amen. Avant que le prophète Isaïe arrive dans son domicile, Voordat de profeet Jesaja keert bij het huis, de Heer zal il dit hem Isaïe ontvangen. fait demi-tour. Hij zegt, Jesaja, keer maar J'ai terug. entendu les cris de mon serviteur. Ik heb het geroep van mijn dienaar J'ai gehoord. entendu les cris de mon Ik heb serviteur. het kreet van mijn dienaar Retourne gehoord. pour dénoncer le contraire. Keer terug om hem het tegenovergestelde te verkondigen. Je gaat tegen hem zeggen, Tu luister, ne mourras pas. je gaat niet sterven. Amen. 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 Ça, c'est le secret de l'obéissance. Dat is het geheim van de gehoorzaamheid. Frère, j'ai appris à obéir à Dieu. Mijn broeder, ik heb geleerd om de Heer te gehoorzamen. Amen, amen. J'ai personnellement,
J'ai appris à obéir à Dieu. heb ik geleerd om de Heer te Je ne gehoorzamen. crains pas Dieu. Ik heb Parce que geen je angst voor suis de au milieu Heer, de vous. omdat ik hier ben in het midden van Même quand jullie. je suis seul. Zelfs wanneer dat ik alleen ben. Qui a dit Amen? Amen. Quand je suis seul. Zelfs wanneer ik Même alleen au ben. bureau. Daar in mijn Dans la bureau, voiture. zelfs in mijn auto. Au ciel là, dans les avions. Daar, wanneer dat ik in een vliegtuig in het Je vliegtuig sens qu'il ben. est là. Ik voel dat hij aanwezig is. Donc je contrôle tout. Dus ik controleer alles. C'est très important. Dat is heel Ça, c'est belangrijk. la vie chrétienne. Dat is het christelijk leven. Amen, amen. Amen. Alors, bien-aimé dans le Seigneur, Dus geliefde bij de Heer, cet homme, deze man, par sa prière, door zijn gebed, il lève la main, dit Seigneur, hij gaat zijn handen verheffen. Hij zegt, Heer, vois comment je marche. zie hoe dat ik gelopen Dans heb. la crainte. Helemaal in de angst van de Heer. Il me pose la question. Ik stel Si mij toi aussi de tu peux vraag, faire une telle prière. als jij ook zulk gebed kan maken. Mais je crois que tu vas le faire. Maar ik denk wel dat jij... Aujourd'hui, tu vas le faire. Amen. Vandaag ga je het samen met mij Donne doen. un bon amen quand même. Geef een goede amen. Gloire au Seigneur. Glorie aan de Heer. Et le prophète arrive. En de profeet komt aan. Il dit, écoute, Hij zegt, luister, je viens de la part de Dieu. ik kom met een boodschap van de Le Heer. Seigneur a changé de version. De Heer heeft van versie Il a veranderd. dit, tu ne mourras plus. Hij zegt, je gaat niet meer sterven. Mais je vais ajouter le nombre des jours. Maar ik zal de jaren, Je vais ajouter le nombre des ik jours. zal de jaren toevoegen. Amen, amen. Amen. Zei tegen Je hem, déplacerai le décret du soleil. ik zal zelfs de zon kunnen veranderen, verplaatsen, door de gehoorzaamheid. Ouvre la Bible, nous sommes dans Ésaïe. Ésaïe 38, rapidement, rapidement. Open uw Bijbel, we zijn in Jesaja 38. Il va déplacer. Hij gaat het verplaatsen. Il y a les gens qui n'ont pas encore compris. Er zijn Il mensen die faut nog niet obéir à begrepen Dieu. hebben dat je de Heer moet On n'obéit gehoorzamen. pas à Dieu à un moment. Je kan de Heer niet gehoorzamen op een moment. L'obéissance absolue. Dus de gehele gehoorzaamheid. Donc, c'est-à-dire, comme je suis avec lui là, Het wil zeggen, zoals ik hier met que hem les ben, choses dat de marchent. zaken Que lukken. les choses ne Dat marchent de pas. zaken niet Je lukken. resterai obéissant à Ik Dieu. zal trouw blijven aan mijn Heer. Parce que je sais qu'en finalité, Want ik weet dat Dieu het changera toutes les choses en ma de faveur. Heer alles zal veranderen. Non, voor j'ai mij. dit, Dieu changera toutes les choses en ta De faveur. Heer zal alles in het goede voor jou veranderen. Alléluia. Amen. Commencez par le premier verset, rapidement, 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 rapidement. Je lis au nom du Seigneur. En ce temps-là, Ézéchias fut malade à la mort. Isaïe, fils d'Amoth, vint auprès de lui et lui dit, ainsi parle l'Éternel, donne tes ordres à ta maison, car tu vas mourir et tu ne vivras plus. Amen. Continue. Ézéchias tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel. Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face. Comment je marchais devant ta face? Hoe ik liep voor uw aangezicht. Avec fidélité et intégrité de cœur. Amen. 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 Et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Je fais ce qui est bien à tes yeux. Ik heb gedaan wat goed is in uw ogen. Et Ézéchias répandit d'abondantes larmes. Puis la parole de l'Éternel fut adressée à Isaïe en ces mots. Amen. Amen. Va. Va et dis à Ézéchias, Ézéchias, allons-y. ainsi parle Ainsi parle l'Éternel, l'Éternel, le Dieu de le David, Dieu de David, ton père. ton père. J'ai entendu ta J'ai prière, entendu ta prière. j'ai vu tes larmes. J'ai vu tes larmes. Voici, j'ajouterai à tes jours 15 années. J'ajouterai à tes jours 15 années. Allons-y, verset 6. Je te délivrerai, toi et cette ville, Je vais te délivrer, toi et cette ville. de la main du roi d'Assyrie. Amen. Je protégerai cette ville. Je projetterai. Alors, verset 8. Je ferai reculer de 10 degrés en arrière avec le soleil. C'est ça que je voulais avoir là-bas. Je ferai. Est-ce que vous avez vu ça? Hebben jullie dat gezien? Lisons ensemble. Une Laten we autre. samen lezen. Je ferai reculer de 10 degrés en arrière avec le soleil, nombre de degrés qui est descendu sur le degré dans 15. Oh là! Et pour terminer, il dit, et le soleil recula de 10 degrés sur le degré qu'il était descendu. Amen, amen. Qui a dit Amen? Qui a dit Amen? Donnez-moi un Amen, frère. Geef een goede amen, mijn broeder. La Bible dit quand vous allez obéir, De Bijbel zegt dat wanneer jullie gaan le Seigneur gehoorzamen, s'interposera sur ta vie. de Heer zal zich intussen plaatsen in uw leven. Alléluia. Amen. Condamné à la mort. Dat je veroordeeld Dieu va bent tot te de donner la dood, vie. de Heer zal u het leven Non, geven. non, non, non. Condamné à la mort, Dieu va Je te bent donner la vie. veroordeeld tot de dood, de Heer zal u het leven Nous geven. avons
avons le cas d'Ézéchias. We hebben hier een zaak La van Bible dit qu'il devait Ezekiel. mourir. De Bijbel zegt dat hij Il dit, moest sterven. Seigneur, Hij zegt, Heer, vois comment j'ai marché. zie hoe dat ik liep. Dans la crainte, In de angst. dans la fidélité. In de trouwheid. Il dit non. Hij zegt, nee. Dieu ouvre le tiroir. Dus de Heer gaat Il zijn kast vérifie. openen en hij gaat Non, non, eens non, kijken. c'est vrai. Hij zegt, ja, dat Non, is non, waar. c'est vrai. Ja, dat is waar. Esaïe, Hij zegt, Jezaja, fais demi-tour. ga terug. Dis, va dire à mon serviteur, Die gaat tegen mijn dienaar zeggen, il ne mourra plus. hij gaat niet meer Je sterven. vais ajouter 15 ans. Ik zal 15 jaar toevoegen. 15 ans. 15 jaar. Il y a dit Amen. Wie zegt er amen? À partir d'aujourd'hui, En vanaf vandaag, je vais déplacer les équipes. dus zal ik alles verplaatsen. Les équipes de Grand Arrière. Ik zal met 10 treden verplaatsen J'aime en les op laag Seigneur. plaatsen. Ik Il hou y a van de quelqu'un Heer. qui aime le Seigneur. Is er iemand die van de Heer La houdt? Bible dit Dieu De Bijbel zegt ons dat de Heer, descend lui-même. dus de Heer gaat zelf Dieu komen. le séduit. Hij gaat het zo pakken, hij Donc il gaat het commence zo à décliner. en hij gaat het terug omlaag De plaatsen. 10 degrés Hij à gaat het l'arrière. met 10 treden naar achter plaatsen. Écoutez-moi, frère. Luister naar mij, mijn Les broer. gens qui vont te regarder, De mensen die naar jou ils zullen pourront kijken, dire que tout est déjà conçu. zij kunnen denken dat alles al Alors que le voorbij is. Seigneur est déjà descendu. Wanneer de Heer eigenlijk Le al Seigneur gekomen tient is, l'horloge de ta de vie. Heer heeft de Le horloge Seigneur van uw leven commence in de à hand van. reculer de 10 De degrés. Heer is het met 10 Le Seigneur treden terug aan het maintient les plaatsen. degrés. De Heer houdt Donc graden il in de hand van. recule de 10 En hij gaat het degrés. met 10 treden terug naar achter plaatsen. Pour les autres, Dus voor de anderen c'est déjà fini. was het al Mais gedaan. pour le Seigneur, Maar voor de Heer, le Seigneur est en train de de reculer. Heer is het alles al aan het Je terugkeren. parle à quelqu'un Je bent cet tegen iemand après-midi. aan het spreken deze namiddag. Obéissant à Dieu. Dus iemand die Je gehoorzaam vais is. reculer le degré de ta De vie. Heer zal de treden van uw leven Je terug naar vais achter plaatsen. restaurer le nombre de tes jours. De Heer zal al uw dagen Je terug vais maken. restaurer ta santé. De Heer zal uw gezondheid terug Parce que Dieu maken. reste Want de fidèle. Heer blijft trouw. Ik zeg tegen de kerk, de Heer blijft trouw. Les gens passent autre chose. Mensen denken iets anders, maar de Heer denkt iets anders. Toi, tu n'es pas n'importe Jij qui. bent niet Toi, zomaar tu es dans la iemand. pensée de Dieu. Je bent in de gedachten van de Pourvu Heer. que tu sois un homme, Omdat je een man bent, Et une femme en je bent een obéissante. vrouw die gehoorzaam is. Dieu te place les De sécurités. Heer zal zelfs de treden verplaatsen. Donne un bon amen. Geef een goede amen. Pour toi, Dieu va le faire. Voor jou zal de Heer het doen. Il y a deux personnes pour moi. Zeg Dieu va le tegen faire. 2 personen, voor mij zal de Heer het doen. Vous voyez comment on le dit là? Zien jullie hoe dat jullie het zelf C'est celui qui ne zeggen? dit pas avec conviction, il sait. Degene die het niet met zekerheid zegt, hij Oui, kent oui, zichzelf al. oui, oui. Ja, jullie Dis kennen avec jullie. conviction pour Zeg moi. het met Je zekerheid. vais Voor dépasser les degrés de mij ma zal de vie. Heer de treden van mijn Dis-le leven avec verlaten. conviction. Zeg het met zekerheid. Nous acclamons le Seigneur. Laten we klappen voor onze Nous Heer. acclamons le Dieu Laten we tout-puissant. klappen voor onze Heer. Nous acclamons le Dieu glorieux. Laten we voor de glorieuze Heer klappen. Je déplace les degrés. De Heer zal die treden verplaatsen. J'aime le Ik Seigneur. hou van de Heer. Tout n'est pas encore fini. Alles is nog niet voorbij. Parce que tu es obéissant. Want je bent gehoorzaam. Et un jour, En op een dag, je connais aussi une femme dan heb ik ook een vrouw gekend qui n'enfantait pas. die geen kinderen kon krijgen. Qui n'enfantait pas. Zij kon geen kinderen krijgen. La Bible l'appelle, c'était la femme de distinction. De Bijbel zegt ons dat het de vrouw was van onderscheiding. Heel À cause de veel ses œuvres, onderscheiding. à cause de ses actes. Door al haar handelingen, door alles Une wat ze femme qui deed. aimait le Seigneur, Het was een vrouw die van de Heer hield. qui marchait dans l'obéissance. Zij liep altijd in de gehoorzaamheid. De Bijbel zegt ons dat op een dag Il a regardé l'homme de Dieu, keek ze naar de man van de Heer, le prophète Élisée, de profeet Elisa, qui traversait la ville die over de stad pour aller ging faire l'œuvre de Dieu. om het werk van de Heer te gaan Et doen. en lui-même, En daarbij in zichzelf, c'est un saint homme de Dieu. en zegt van oké, het is een man van de Il lui Heer. donne la conviction. En de Heer geeft hem die zekerheid. Il a suivi, il a compris qu'il allait au service de Dieu. Dus hij volgde hem, hij wist dat hij naar een dienst van de Heer Et Dieu ging. lui parle. En de Heer sprak tot hem D'emménager un endroit pour lui. en zegt om een plaats voor hem te maken. Et sauf que chaque fois qu'il vient, Zodat iedere keer wanneer dat hij komt, qu'il puisse se reposer là. dat hij daar kan rusten. Et enfin, En nadien, il aille faire l'œuvre de Dieu. dat hij nadien het werk van de Heer kan doen. Qui a dit Amen. Wie zegt er amen? Qui a dit Amen. Wie zegt er amen? Puissance. De gehoorzaamheid. Comment Dieu travaille dans l'obéissance? Hoe werkt de Heer in de gehoorzaamheid? Comme je suis en train de proclamer l'évangile, Zoals ik de evangelie aan het verklaren ben door je gehoorzaamheid. parle aussi. De Heer is ook tegen jou. Il y a aan aussi het des spreken. choses Hij heeft ook que Dieu zaken peut te parler directement. dat de Heer meteen tot jou kan spreken. Même assis dans ta maison. Dus zelfs daar, wanneer dat je Après ziet in une je huis, telle prédication, na een bepaalde le prediking, Saint-Esprit de Dieu te parle. de Heilige Geest spreekt tot u. Je moet dit Tu doen. dois faire ça. Je moet dat Dans doen. l'église de Dieu. In de kerk Tu van de dois Heer faire ça. moet je dit Tu doen. dois faire ça. Moet je dat doen. C'est comme ça que Dieu parle. Het is zo dat de Parce que Heer Dieu parle spreekt. tantôt d'une manière, tantôt d'une Want de autre. Heer spreekt soms op de een of de andere Il a manier. dit Amen. Wie zegt er amen? Parce que quand nous venons dans le Seigneur, Want wanneer dat we naar de Heer nous komen, avons un seul Dieu. hebben wij maar één Et Heer. chacun de nous a un Dieu. Maar ieder van ons heeft een Heer. Vous avez compris ça?
Nous avons un seul Dieu que nous servons. We hebben één Heer dat we Et dienen. chacun de nous a son Dieu. Maar ieder heeft zijn eigen Heer. C'est pourquoi la Bible parle du Dieu d'Élie. Het is daarom dat men spreekt over de Heer van Elia. Elisa, de Heer van Alléluia. C'est-à-dire quand tu te retranches à Dat côté, betekent dat wanneer dat je daar aan de tu kant t'en bent, appropries. dus je maakt het Tu dis eigen mon op. Seigneur et mon Je Dieu. zegt mijn Heer. Je ne sais pas si vous comprenez. Ik weet niet of jullie het Et begrijpen. te parle en secret. En dan is de Heer tegen jou in het Il geheim aan peut het t'expliquer des spreken. choses que tu dois faire. Hij kan u zaken zeggen dat je moet doen. Alors il parle à la tsunamite. Dus hij gaat spreken tegen die vrouw, die Die vrouw Tsunamite die vrouw. Sunem, Dus het vrouw die La kwam Bible van dit. Tsunami. Il doit préparer les chambres. De Bijbel zegt dat ze een kamer moet voorbereiden. Il prépare la chambre Ze gaat een kamer voorbereiden pour placer l'homme de Dieu. om de man van de Heer te Il plaatsen. parle à son mari. En het gaat spreken tegen haar man. Ensemble, ils aménagent un endroit. En samen gaan ze een plek maken. Un jour, ils appellent l'homme de Dieu. En op een dag gaan ze de man van de Heer roepen. Va dormir là-bas. En zegt, ga daar slapen. Voilà à manger. En hier is het. Et le lendemain, tu peux continuer ton chemin pour aller faire l'œuvre de En Dieu. de volgende dag kan je weggaan en het werk van de Heer doen. En wanneer jullie het woord van de Heer lezen. Cette femme a obéi à la voix du Seigneur. Deze vrouw was gehoorzaam aan alles wat de C'est Heer une zei. femme qui n'enfantait pas. Het was een vrouw die geen kinderen kon krijgen. Alléluia. Amen. Mais quand il a écouté, Dieu lui parle. Maar wanneer dat ze luisterde, wanneer de Heer Il a sprak tot fait haar, sans tarder. ze heeft het gedaan Et la in Bible respect. démontre que En de Bijbel laat ons zien dat l'homme de Dieu est venu. de man van de Heer is Il est gekomen. resté Hij is gebleven avec son serviteur. met zijn Le dienaar. lendemain, ils sont allés au En travail. de volgende dag zijn ze naar het werk gegaan. Zijn ze teruggegaan. Un jour, En op een dag le prophète Élisée l'appelle. gaat de profeet Elisa Il dit, roepen. Dame, qu'est-ce En que je peux hij faire zegt pour tegen toi? haar vrouw, wat kan ik voor jou doen? La femme dit, mais écoutez, papa, De vrouw zegt, ja moi, luister. je suis très bien Hij dans zegt, ma peau, dans notre ik pays. ben heel goed Je in mijn m'entends stad, in bien mijn veld. avec les autorités. Ik kom heel goed Avec overweg les met de voisins. autoriteiten, Donc, met de je buren. n'ai pas de problème. Dus ik heb geen probleem. Alors, son serviteur lui dit, écoutez, Dus haar de dienaar zegt, dans luister. cette maison, depuis qu'on est venu, Maar in het huis, van on n'a sinds dat wij pas gekomen entendu hebben, le bruit d'un enfant. hebben wij zelfs geen Parce que quand un enfant est là, tout bouge dans la maison, vrai ou faux. Wanneer dat er een kind aanwezig is, dan beweegt alles in On het huis. réalise qu'il n'y a pas d'enfant dans cette maison. Maar we zien dat er geen kind is in het huis. Oh, je n'ai pas Ze d'enfant. zegt, ja oké, ik heb geen kinderen. Il dit, écoute, Hij zegt, luister. à la prochaine saison, Hij zegt, in het volgende quand je seizoen, reviendrai ici, wanneer ik hier je zal trouverai un terugkeren, enfant dans cette maison. zal ik een kind vinden in dit huis. Qui a dit amen? Wie zegt er amen? Le fruit de l'obéissance. Dat zijn de vruchten van de gehoorzaamheid. Quand vous obéissez, même les enfants viendront. Zelfs de kinderen zullen komen. C'est-à-dire, obéissez à Dieu. Dat wil zeggen, je moet gehoorzaam zijn aan de L'obéissance, c'est Heer. la clé. De gehoorzaamheid, dat is de sleutel. La clé Dat is de sleutel. de toute ouverture. Dat is de sleutel van alle openingen. C'est-à-dire, la femme n'a pas vu Dieu. Het wil zeggen, de vrouw, zij heeft de Heer La niet femme gezien. a vu l'homme de Dieu. Zij heeft de man van de Heer gezien. C'est comme ça que Dieu En travaille. het is zo dat de Heer werkt. Personne n'a vu Dieu. Niemand heeft de Heer gezien. Comme nous venons là, Zoals personne. wij hier komen, niemand Même heeft de moi, Heer votre gezien. pasteur, je n'ai pas encore vu Zelfs Dieu. onze pastoor heeft de Heer nog niet gezien. Mais c'est par la foi. Maar het is door het geloof. Alléluia. Amen. Physiquement, Zo fysiek, nee. rien. Nee. Il a dit à Moïse, Hij zei tegen Mozes, personne ne peut me voir et vivre. niemand kan mij zien en leven. Si tu me vois, c'est fini. Als je mij ziet, dan is het gedaan. D'autres. Je bent dood. Vous comprenez, je connais. Amen. Parce que moi j'attendais d'autres. Lui, elle dit autre chose. C'est pourquoi je les retourne à d'autres. Qui a dit Amen. Amen. Maintenant, maman me suit, je corrige. Donne un bon Amen. Geef een goede aan. Alors, bien aimé dans le Seigneur, Dus geliefde bij de qu'est-ce Heer, que je suis en train de dire? wat ben ik aan het zeggen? C'est-à-dire, quand tu vas obéir, Het wil zeggen dat wanneer dat je gaat s'il n'y gehoorzamen, avait pas des enfants, als er geen kinderen Dieu waren, ouvrira les portes des de enfants. Heer zal de deuren van de kinderen Les enfants openen. commenceront à venir le matin et De le soir. kinderen kunnen komen in de ochtend, À in de cause de avond. ton Gewoon obéissance. omdat jij gehoorzaam was. Qui a dit Amen? Wie zegt er amen? Puis travailler. Je was aan het Tu werken. ne voyais pas clair. Je zag niet Dieu helder. viendra arroser ton champ De avec Heer la zal uw akker komen de besproeien. la première saison et de l'arrière-saison. Seizoen en van het Donc achterseizoen. ton champ va commencer à produire des fruits. Akker gaat vruchten Et donne produceren. un bon amen, mon Geef frère. een goede amen, mijn broeder.
Ce n'est pas le matin qui obéit. Geliefden, het is niet in de ochtend gehoorzaam je, in de avond niet, de volgende dag gehoorzaam je, nadien gehoorzaam je weer niet. De Heer kijkt naar u en zegt wie lacht wie uit. Wanneer dat men spreekt over de gehoorzaamheid, de Heer spreekt over de absolute gehoorzaamheid. Ik hou van de Heer zoals hij is. En ik zal met de Heer lopen. Dat de zaken lukken. Ik zal trouw zijn. Dat de zaken niet lukken. Ik zal trouw zijn. En omdat de Heer trouw is, de Heer zal de deuren openen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. La femme n'a pas compris. De vrouw, ze heeft het niet begrepen. L'année qui a suivi, Dus het volgende jaar, elle a commencé à jeter les salives dus begon ze al speeksel te gooien op de jusqu'à ce que l'enfant est arrivé. totdat het kind is gekomen. Selon la parole de l'homme de Dieu, Volgens het woord van de man van de je dis Heer. à quelqu'un, Ik zeg tegen iemand, tel que je le dis, het is zoals ik het zeg, à la prochaine saison, parce que Dieu est obéissant, want je bent tu vas gehoorzaam, commencer à jeter la salive. je gaat ook speeksel gooien. Non, je dis que tu jetteras la Ik salive zeg, je gaat ook speeksel à gooien. gauche et à droite. Links en rechts. C'est pour annoncer un événement qui arrive. Het is om een evenement te Il faut que les gens verkondigen. comprennent que Dieu a déjà béni. Mensen moeten Et begrijpen je dat dis de à Heer al quelqu'un, gezegend celui que heeft. Dieu a béni est Ik béni. zeg tegen iemand, degene dat de Oh Heer non, gezegend non, non, heeft, is non. Je dis gezegend. à l'église que celui que Dieu a béni est déjà Ik zeg, béni. degene dat de Heer gezegend heeft, is al Il gezegend. reste à marcher dans Mijn l'obéissance. broeder, je moet enkel lopen in de gehoorzaamheid. J'aime marcher dans l'obéissance. Dus ik liep daar in de gehoorzaamheid. Je connais aussi un homme de Dieu. Ik ken ook een man van de Heer, On appelait Pierre. dat men Petrus Lui, noemde. la Bible dit, De Bijbel zegt il a travaillé toute l'année. dat hij werkte heel de Sans nacht. rien prendre. En hij had niets ontvangen. Toute l'année. Heel de nacht. Un homme expérimenté de l'eau. Een man die het allemaal kende in het water. En d'autres termes, moi la main. Dus het wil zeggen, het was een kind van het water. C'est-à-dire, l'eau c'était son affaire. Het wil zeggen, het water, dat was zijn zaak. Né de la famille de pécheurs, Dus hij was geboren in een il a familie commencé à daar. pécher depuis l'enfance Hij was vissen aan het vangen van sinds hij jusqu'à kind was. ce qu'il ait accepté Jésus. Tot wanneer dat hij de Heer Jésus heeft l'a trouvé dans geaccepteerd. la pêche. De Heer heeft hem daar in het visvang Ce jour-là, il est retourné. Maar die dag is hij Nous sommes dans teruggekeerd. Luc chapitre 5. Wij zijn in Lucas. La Bible dit qu'il a travaillé toute la nuit. De Bijbel zegt dat hij heel de nacht Même heeft pas un gewerkt. seul poisson. En hij heeft zelfs geen enkele vis kunnen ontvangen. Mais ce jour-là, Maar die dag Jésus a emprunté son chemin. heeft Jezus zijn weg Je suis gevonden. en train de parler à Ik quelqu'un ben tegen iemand aan het spreken. que l'homme de Galilée emprunte ton chemin. Dat de man van Galilea u wegneemt vandaag. Waouh! Parce qu'il y a beaucoup de chemins. Er zijn veel wegen. Il y a les gens, les Français disent que tout chemin mène à Rome. Men zegt wel, zoals de Fransen zeggen, dat alle Bien wegen aimé naar Rome avec Jésus, leiden. Maar geliefde met c'est tout à Jezus, fait le contraire. dat is helemaal het Il faut que Jésus tegenovergestelde. emprunte ton chemin. Jezus moet jou wegnemen. Il faut que Jésus emprunte ton chemin. Jezus moet u Il y a des wegnemen. chemins à gauche et à droite. Er zijn wegen Mais quand le Seigneur emprunte ton maar chemin, wanneer de Heer u wegneemt, ça dit qu'il a une histoire avec toi. het wil zeggen hij heeft een verhaal Je dis à met quelqu'un jou. que Jésus a une histoire avec Ik toi. zeg, hij heeft een verhaal met jou. Tu dois marcher dans l'obéissance. Je moet lopen in de gehoorzaamheid. Il arrive chez Pierre, Hij komt bij Petrus aan. Wie Pierre? Hij zegt, Petrus, donne-moi ta barque. hij zegt, geef uw boot. Geef uw boot. J'ai besoin de ta barque. Ik heb uw boot nodig. C'est-à-dire ton industrie. Dat wil zeggen dus uw industrie. Parce que la barque servait à Pierre de nourrir sa famille. Want zijn boot dat diende om zijn S'il familie pouvait commencer te l'entreprise avec sa barque, Dus als zijn onderneming kon starten, dan was het met il zijn attrape boot. il pêche le poisson Dus hij gaat de vissen vangen et il commence à vendre. en hij gaat ze verkopen. Et c'est tout un commerce. En het was een heel Ainsi, bien aimé dans le Seigneur, En het is zo geliefd Jésus dat de arrive. Heer Jezus komt Il dit aan. donne-moi ta Hij barque. zegt, geef uw boot. Il regarde Jésus. Hij kijkt naar Jezus. Il dit Seigneur, Hij zegt, Heer, c'est ça la barque, prenez. dit is mijn boot, neem Il het. a dit Amen. Amen. Ça c'est Dieu. Dus dat is de Heer. Jésus prend la barque, Jezus neemt zijn boot. il monte dessus, Hij gaat erin il commence à proclamer l'évangile. en hij gaat de evangelie Parce qu'il y verkondigen. avait une foule nombreuse. Want er was een heel grote Parce que massa. Jésus il était un homme de foule. En Jezus was een man Les gens van étaient massa. partout. De mensen waren Il a overal. commencé à prêcher. En hij begon te Il prediken. annonçait les vertus du royaume. Hij was de evangelie alles aan het verkondigen. Après avoir prêché, En nadat hij gepredikt had, ça j'aime le Seigneur. ik hou van de Heer. Après avoir prêché à la foule, Dus nadat hij gepredikt had, Jésus se retourne vers dus Jezus gaat zich terugkeren naar Hij zegt, Petrus. Pierre. Hij zegt, Petrus, avance en plein eau. hij zegt, ga in de diepte van het water. Avance. Ga. Il dit mais Seigneur, Hij pourquoi zegt, encore? ja maar Heer, waarom? Je dis avance. Ik zeg, ga.
Pour faire quoi? Hij zegt om wat te doen. J'ai dit Ik avance. zeg ga. C'est pourquoi aujourd'hui je dis à quelqu'un Het is avance. daarom dat ik vandaag tegen iemand zeg Non, ga. non, je dis à quelqu'un avance. Ik zeg tegen iemand ga vooruit. Ne t'arrête pas. Je Même moet niet si stoppen. hier c'était l'échec. Zelfs al was het Le gisteren. lendemain ça sera autre Ik chose. weet dat de volgende dag het iets anders zal zijn. Vraiment, si je suis à la bonne Ik semence. vraag mij af als ik in het goede Il a zaal fallu ben. être à Paris. Ik moest misschien in Parijs zijn. Il a fallu être à Ik Paris. zou misschien in Parijs moeten geweest Donne zijn. un bon amen. Geef een goede amen. J'ai dit à l'église, Ik zeg tegen de kerk. même si hier c'était l'échec, Zelfs al was het gisteren. mais demain ça sera autre Ik zeg chose. morgen zal het iets anders Je zijn. parle d'un Dieu qui sait Ik changer la spreek over een situation. Heer die de situatie Si kan l'équipe a veranderen. échoué, Als maandag ma je équipe gefaald n'échouera hebt, dan pas. ga je dinsdag Si ma équipe falen. a Als échoué, je dinsdag le gefaald mercredi hebt, je n'échouera zult pas. woensdag niet Si mercredi Als a je échoué, woensdag il y gefaald a les hebt, jeudis. er is nog steeds Je een donne donderdag. un bon Maar amen. geef een goede Que le amen Dieu de gloire te dat de fasse Heer du van bien. glorie u goed doet. Qu'il te visite Dat hij u bezoekt à cause de l'obéissance. door de gehoorzaamheid. C'est-à-dire, Pierre a compris. Dat wil zeggen dat Petrus begrepen had. Jésus est le maître. Hij weet dat Jezus de meester is. Si je la barque aujourd'hui, Als ik vandaag een boot c'est heb, lui le maître. hij is de meester. Si je pouvais attraper le poisson Als ik aujourd'hui, vandaag vissen kon c'est vangen, Jésus le maître. het is Jezus die de meester is. Maître, voici ma barque. Meester, hier is mijn boot. L'obéissance. Gehoorzaamheid. Il pouvait se dire, Hij kon ook zeggen, qu'adviendra-t-il aujourd'hui, je lui donne ma barque, wat gaat er gebeuren vandaag et ma met mijn barque boot? se renverse, En mijn boot gaat zich Je vais tout blokkeren. perdre. Ik zal alles Je vais verliezen. tout perdre. Hij zei, meester, prends ma barque. neem mijn boot. Il a donné à Jésus. Hij heeft het gegeven aan Seigneur, Jezus. j'utilise ma barque. Hij zegt, Heer, gebruik mijn boot. Donne un bon amen. Geef een goede amen. Jésus fait le travail. Jezus Il doet het werk. annonce les vertus. Hij gaat de evangelie kunnen Après, il verkondigen. se retourne. En nadien gaat hij terugkeren. Hij zegt, Petrus, Avance en plein. ga in de diepte van het water. J'avance. Hij zegt, oké, ik ga. Commence à avancer. En hij gaat. Et Jésus lui dit, En Jezus zegt tegen hem, jette le filet. gooi uw netten. C'est là qu'il va s'arrêter. Oui, mais Seigneur. Daar gaat hij stilstaan en gaat zeggen, ja maar Heer, travaillé toute la nuit. ik heb heel de nacht gewerkt. Heel de nacht. Bon, c'est-à-dire, si c'était pour attraper le Dat poisson, wil zeggen dat als het was om vissen te moi vangen. je suis un homme Hij expérimenté. zegt, ik ben een man met ervaring. La meilleure pêche se fait la nuit. Dus het beste, wanneer je het beste vissen kan vangen, dat is Toi, de nacht. tu viens le jour. Jij komt hier in Je dis à overdag. quelqu'un que Jésus est le soleil et le vent. Ik zeg tegen iemand, Jezus, hij is het zon, hij is alles. Lui n'agit pas la nuit, mais il est le fils du jour. Hij is een dag, hij komt in de C'est dag. pendant le jour qu'il viendra dans ta vie pour te Het is in visiter. de dag dat hij zal komen om jou te Donne un bezoeken. bon amen. Geef een goede Même si amen. le diable pouvait planifier autrement, Zelfs al komt de et duivel het Jésus anders entrera veranderen. dans ta nuit Maar Jezus, hij gaat in uw nacht komen. pour changer les ténèbres dans la lumière. Zodat hij de duisternis in het licht kan veranderen. Want Jezus, hij is het Jésus licht. changera le reste de ta Hij vie. zal de rest van uw leven Donne un veranderen. bon amen. Geef een goede amen. Dieu est bon. De Heer is goed. Il dit à Pierre, Hij zegt tegen Petrus, c'est maintenant le moment. nu is het moment. Moi je suis Ik le fils de la lumière. ben het kind van het licht. Jésus, Ik, je Jezus, te dis, jette le filet maintenant là. zeg, gooi uw netten daar. Maître, j'ai travaillé toute la nuit. Meester, ik heb heel de nacht gewerkt. Maintenant là, je suis là. En nu ben ik daar, ik ben helemaal KO. Et pour terminer, il dit, mais sur ta parole. Maar om te eindigen zegt hij, op uw woord. Jésus, sur ta parole. Maar op uw Non, woord. sur la parole. Hij zegt, op uw woord. Ce n'est pas la parole de Het l'homme. is niet het woord van Ce de n'est pas la mens. parole de la table. Het is niet het Ce n'est woord pas la van de parole de tante. papa. Niet Ce het n'est woord pas van la papa. parole de maman. Niet het woord Sur van la mama. parole de Hij Jésus. zegt op het woord van Jezus. Alléluia. Je dis à quelqu'un sur la parole de Hij zegt Dieu. op het woord van de Heer. Frère, ce que je vous dis, c'est la vérité. Geliefde, wat ik tegen jullie zeg, dat is de waarheid. Wij willen het vandaag ook kunnen experimenteren. Wat wil dat zeggen? Dieu nous appelle à l'obéissance. De Heer roept ons dat we moeten gehoorzamen. Parce que quand Pierre a saisi, Want wanneer dat Petrus het il gegrepen a had, obéi ce que Dieu lui a dit. hij was gehoorzaam aan wat de Heer Il tegen a hem zei. scindé la barque. Hij heeft zijn boot gegeven. Jésus s'en est servi. En Jezus heeft het gebruikt. Jésus lui dit maintenant, jette En les filets. Jezus zegt nu tegen hem, gooi nu uw netten. Malgré son expérience, Ondanks zijn il a mis ervaring. l'expérience de côté. Hij heeft zijn Il ervaring. a saisi la parole de Dieu. En hij heeft het woord van de Heer Quand il gegrepen. a jeté les filets, Wanneer dat hij zijn netten heeft gegooid, à un moment donné, il tire les filets. op een bepaald moment gaat hij zijn Les netten filets trekken. les tire. Hij ziet dat de netten hem trekken. Ça devient, je ne sais pas. Donc lui, il tire les Dat wil filets. zeggen, hij Les trekt, filets les tire. maar de netten trekken hem ook. Ça devient Dus devant het derrière. gaat van voor naar achter. Je le dis parce que j'ai été péché.
Ik zeg het omdat ik zelf vis vangde. Amen. Ik was zelf een Il y a visser. quelqu'un qui a péché. Is er iemand die ook Gloire à vissen Dieu, heeft on va pas gevangen? négliger de l'église. Glorie aan de Heer, Nous de Heer sommes is trois. zegend. Nous sommes 3. Moi j'ai déjà péché. Wij zijn 3 Alors c'est un jour merveilleux. en het is een schitterende dag. J'arrive sur le fleuve Congo à Boma. Dus hij komt daar aan. J'ai trouvé des jeunes garçons. Hij zag daar jonge J'étais les mannen. filets. Ze waren hun netten aan het gooien in het Donc water. j'étais des amassons. Dus ze konden het allemaal Alors gooien. ils jettent Ze gooien het. et accrocher le verre. En ze daar, Alors quand vous le jetez, wanneer je het gooit, vous attendez le mouvement. You Quand ça must commence à be- bouger, ça dit, il y a un poisson qui s'est accroché, qui s'agite. wanneer je Alors vous commencez à voelt dat tirer. het beweegt, dan weet je dat er een vis is en dan trek je. Bien aimé, j'étais en position. Hij was in J'ai dit positie. aujourd'hui, Hij zegt vandaag, je vais attraper un poisson. vandaag ga ik een vis vangen. Qui a dit amen. Wie zegt er Ça aan? commence à bouger. Het beweegt, Alors moi je commence à hij tirer. trekt. Je tire, Hij trekt. ça me tire. En het C'est pourquoi trekt. je vous dis, il faut faire l'expérience de Dieu. Daarom dat ik zeg, je moet ervaring met Peter. Devant, derrière. Moi je van tire, voor ça naar me achter. tire. Moi, Het je trekt, hij tire. trekt. Donc je tire parce que c'est la bougie, c'est élastique. Want het is een Donc je tire, ça me elastiek. tire. Dus het trekt en hij En en fin trekt. de compte, En nadien, comme j'étais robuste, omdat hij zo sterk j'ai was en breed récupéré was, mon poisson. kon hij zijn vis nemen. C'était une joie En parfaite. dat was een vreugde. Qui a dit Wie amen. zegt er amen? Mais à la maison, j'ai eu les réveils. Maar thuis heeft hij het ingestelde gehad. Je pars avec joie pour dire, annoncer la nouvelle à la tante. Hij gaat met vreugde om tegen zijn tante J'ai de regardé vis te le brengen. poisson que j'ai pêché. Hij zegt, kijk naar de vis die ik La gevangen tante heb. commence le dé. En de tante begint in een hele raal. Pourquoi tu pleures? Ik zeg, ja maar wat Elle pleure, elle huilen? pleure. Ze huilt, ze huilt, ze Je dis, mais huilt. arrête de Ik zeg van, ja pleurer. maar hoe stop J'ai het huilen? j'ai attrapé Zeg, un poisson, on va ik ben zo manger. blij, we gaan vandaag een vis eten. Il est c'est là. En ze gaat Il er dit, mon tranen fils, vegen. tu Ze sais zegt, qu'on mijn allait zoon, te perdre aujourd'hui. hij zegt, vandaag gingen wij jou verliezen. Maintenant, il dit ce genre de choses. Ze zegt zulke zaken. Je suis à Boma, ça fait plus de 15 ans. Ze zegt, ik ben daar al Beaucoup de 15 gens jaar. sont morts là-bas de cette façon. Velen zijn gestorven. C'est-à-dire, tu jettes le filet. Dat wil zeggen, je gaat je netten gooien. Toi, tu crois que c'est des poissons, mais ce Jij n'est pas des denkt dat poissons. het een vis is, maar het is geen vis. Donc, tu tiens fort pour tirer. Dus je trekt Donc, si je on aan te om te tire, trekken, maar ze on trekken te jou tire, op. on te tire. Dus Tu ze tires, trekken on te jou tire. en jij À un moment trekt. donné, on te Op een balance. bepaald moment ga Toi, tu je les mee. rejoins. En jij gaat daar ook in het water. Je dis, ah bon? En ik C'est zei, comme ça. ik zei oké, Moi aussi, je zo. commence à pleurer. En hij begint ook maar te huilen. Que Dieu bénisse quelqu'un. Dat de Heer iemand zegent. Nous prenons la page, mais on était en train de parler de Pierre. Dus wij spraken over Peter. Pierre a eu recours aux associés. Dus Peter, zij kon alle mensen zelf samen. Parce qu'il ne pouvait pas soulever le filet. Hij kon zijn netten niet opleggen. Pierre a demandé le secours. Petrus heeft hulp Je suis gevraagd. en train à dire à Ik ben quelqu'un. tegen iemand aan het Dieu zeggen. va te De bénir. Heer gaat u Et toi, tu zegenen. chercheras des En jij associés. gaat zelfs Les gens qui vont die gaan t'aider helpen. Mensen à die gaan helpen. récupérer la bénédiction que Dieu Zodat t'a jij de donnée. zegening kan opladen. Parce Dat de que Heer ça ne sera zegent. pas deux. Ça ne Het zal sera niet pas twee zijn. trois. Het zal Ça niet sera drie des zijn. milliers dans ton Het filet. zullen duizenden zijn in uw Pourquoi? mensen. À Waarom? cause de l'obéissance. Door de gehoorzaamheid. Bien-aimé, Geliefde, il faut obéir. je moet gehoorzamen aan de Heer. Alléluia. Amen. Il faut obéir à. Ça dit tout ce que vous allez demander. Het wil zeggen dat alles wat jullie gaan Pierre avait besoin de poissons. Petrus had Pierre a vis eu de nodig. poissons Hij heeft zijn à vis cause de la opgevangen bénédiction. door La tsunamite avait besoin maintenant la saison. Nu is het seizoen. J'ai dit à quelqu'un, c'est maintenant la Ik saison. zeg, nu is het Non, non, seizoen. non, dis avec moi, c'est maintenant la Zeg saison. met mij, nu is het La seizoen. pluie doit tomber dans ta maison. De regen moet La vallen pluie in je doit huis. tomber dans ton champ. Er moet regen La vallen pluie in doit je tomber dans tes agenda. affaires. Er moet La regen pluie vallen doit in je tomber dans tout ce zaken. que tu vas Er moet entreprendre. regen vallen in alles wat je gaat ondernemen. Wie zegt er À aan? cause de l'obéissance. Door een gehoorzaamheid. Qu'est-ce que je veux dire? Wat wil ik zeggen? Le premier, Ten eerste, les deux, de eerste, de tweede en de derde nous juli avons la grande moisson. hebben wij een heel grote La conventie. grande moisson. We hebben een heel Pourquoi groot werk. nous l'appelons la grande moisson? Waarom zeggen wij dat het een heel grote werk is? La grande moisson de l'évangélisation. Het is een heel groot werk van evangelisatie. C'est la convention. Het is onze conventie. Le premier, le deux, le trois. De eerste, de tweede en de derde juni. Que personne ne manque. Dat niemand het mist. Même ceux de ta maison. Zelfs zij van uw huis. Même tes amis. Zelfs uw vrienden. Écoutez comment Dieu parle. Luister hoe dat de Heer Dieu spreekt. aime les hommes et les femmes obéissants. De Heer houdt van mannen en vrouwen die gehoorzaam zijn. Pour organiser ces assises, Om dit te kunnen organiseren nous avons besoin de l'argent. hebben wij geld nodig.
Les hommes qui vont venir des États-Unis, mannen die gaan komen van de Verenigde vont venir de la Staten, Suisse, zij gaan komen van ils ont Zwitserland. besoin d'un déplacement. Zij hebben een verplaatsing On nodig. ne va pas commencer à parler en langue, on parle en langue, on parle en langue. We gaan niet verschillende keren spreken en we gaan spreken in tongen en we zien ineens dat de biljetten komen. Même si on parle en langue, le billet va sortir. Zelfs wanneer dat we in tongen spreken, gaan de biljetten komen. Il y a dit amen. Amen. Il y a des gens qui disent on doit prier. Er zijn mensen die zeggen wij moeten Nous allons bidden. Ja, prier. oké, we gaan On va bidden. parler en langue. We gaan spreken in tongen. Pour que les billets sortent, Maar zodat de biljetten komen, il faut obéir à Dieu. je moet gehoorzamen aan de Nous Heer. devons donner l'argent. We moeten geld geven. Nous devons libérer l'argent. We moeten geld bevrijden. Pierre a libéré sa barque. Petrus heeft zijn eigen boek Pour que gegeven. l'évangile soit prononcé. Zodat de evangelie Et verkondigd wordt. au retour, En dan wanneer la Bible dit qu'il était béni. de Bijbel zegt dat hij C'est gezegend ça is. la parole de Dieu. Dat is het woord van de Heer. Ces gens-là ne viennent pas pour qu'on puisse faire le tour sur la ville et regarder. Dus deze mensen komen niet om naar Ils Antwerpen se te komen déplacent kijken. à cause de l'évangile. Zij verplaatsen zich voor de evangelie. Je répète encore. Ik herhaal nogmaals. On peut organiser une manifestation comme celle-ci. Wij kunnen een manifestatie organiseren. Juste zoals pour die. toi. Toi qui me Enkel en regardes. alleen maar voor jou. C'est-à-dire Jij ces kijkt naar gens-là mij. Dus het wil zeggen, die mensen, peuvent venir de partout. zij komen van Mais juste overal, pour toi. maar zij komen enkel maar voor jou. Donc dans cette affaire, Dus in deze zaak, c'est toi qui es visé par les saints. jij bent geviseerd door de Heer. C'est pourquoi je demande à chacun de nous de s'investir dans cette affaire. Het is daarom dat ik vraag aan iedereen om Donc, zichzelf obéir à la parole de Dieu. Je moet gehoorzamen aan het woord La van de Heer. maladie doit partir. En de ziekte moet weggaan. La stérilité doit De partir. onbevruchtbaarheid moet Ton weggaan. champ sera arrosé. Uw akker zal besproeid worden. Si tu obéis à la voix de Als Dieu, je gehoorzaam bent aan de stem van de Heer. vous ne verrez jamais Dieu descendre. Jullie gaan nooit de Heer naar beneden zien dalen. De Heer werkt met Je je parle comme dienaars. je parle là. Ik spreek zoals de Heer Je spreekt. t'appelle à l'obéissance. En ik roep jou en je moet J'aimerais gehoorzamen. demander à tous les membres de l'église. Ik zou willen vragen aan alle Nous leden van avons de kerk. demandé 100 Wij euros. hebben een bijdrage gevraagd van 100 Et euro. là, il nous reste combien de semaines maintenant? Hoeveel weken blijven er nog over? 3 weken. 3 semaines aussi. Nog 3 weken. 3 semaines. Frère, ma soeur, tu n'as pas encore donné, voyez maman Mimi. Mijn broeder en zuster, je hebt uw bijdrage nog niet gegeven. Zie je mama Mimi? Dans le livre de Deutéronome que nous avons lu, chapitre 11, In Deuteronomium 11 dat we la Bible gelezen hebben, de dit Bijbel si zegt, vous obéissez à Dieu als jullie de Heer gehoorzamen et si vous le servez de tout votre cœur en als jullie de Heer dienen met heel et de uw toute hart, votre âme, met heel uw ziel, je demande de le faire avec le cœur. ik vraag om het te doen met uw hart. Avec le cœur. Doe het met jouw hart. Dieu ne regarde pas l'aspect extérieur. De Heer kijkt niet naar de buitenkant. De Heer kijkt naar uw hart. C'est-à-dire tu viens s'aimer Het dans wil la maison zeggen, de je Dieu. komt zaaien in het huis van de Heer. Seigneur, j'aimerais que ma situation En je change. zegt, Heer, ik zou willen dat mijn situatie Ma verandert. situation change. Mijn situatie Dans cette verandert. convention, In deze conventie Seigneur, c'est le moment de het is visitation. het moment van J'aimerais que bezoeking. l'église soit visitée. Ik zou willen dat de kerk C'est bezocht une année de wordt. gloire. Het is een jaar van Que chacun glorie. de nous profite sa gloire. Dat ieder van ons zijn glorie Dis amen très bien. Zeg amen. Tu dois profiter de ta gloire. Je moet ook van uw glorie kunnen profiteren. Que Dieu visite quelqu'un. Dat de Heer iemand bezoekt. Que Dieu visite ton Dat église. de Heer de kerk bezoekt. Nous avons un large programme. We hebben een heel groot programma. Dans ce programme, In ons programma, à partir du 16, vanaf de 16e, toute l'église, nous sommes dans la prière. zijn we heel de kerk in het gebed. Nous avons 14 jours de We prière. hebben 14 dagen Chaque van jour, nous serons gebed. ici dans Iedere dag gaan wij hier zijn. avec toute l'église. Met heel de kerk. Les 16, les 17, les 18, les 19. 16e, 17e, 18e, 19e. Jours sur 30, 14 jours de prière. Dus 14 dagen van gebed. Il ne faudra pas que ça soit un slogan. Het moet geen slogan Nous zijn. voulons voir Dieu à l'œuvre. Wij willen de Heer Avec des zien hommes et des femmes obéissants. met mannen en vrouwen die gehoorzaam zijn. C'est-à-dire, après avoir obéi, Het wil zeggen dat nadat zij gehoorzaam tu waren, attends. je bent daar aan het Dat je wachten. part. Je bent aan het wachten dat de Heer C'est comme ça qu'il a dit à Pierre. Het is zo dat hij tegen Petrus Maintenant, zei, avance. nu moet je En verder zet gaan. le filet. En je moet nu jouw netten gooien. C'est comme ça qu'il est travaillé. Het is zo dat de Heer werkt. Nous voulons les recevoir. Wij willen het ontvangen, we willen ze Nous voulons les ontvangen. loger. Wij willen ze ook kunnen Nous voulons les logeren. nourrir. Wij willen ze ook kunnen voeden. Et nous voulons les bénir. En wij willen ze kunnen zegenen. La Bible dit, De Bijbel zegt, je bénirai ceux qui te ik béniront. zal zegenen zij die u zegenen. Quand on bénit un homme de Dieu, Wanneer dat men een man van de ce Heer n'est pas zegent, l'argent jeté. het is geen weggegooid Dieu se geld. souviendra de toi. De Heer zal zich Je dis herinneren à aan quelqu'un jou. que Dieu se souviendra De de Heer toi. zal zich herinneren aan jou. Voyez la Shonamite.
Kijk naar die Il a fait du bien à l'homme de Dieu. Ze deed Et het Dieu goed se aan de man van de souvient. Heer en de Heer herinnerde zich Je aan. bénirai ceux qui te bénissent. Ik zal zegenen zij die Il u faut que ces zegenen. gens-là soient bénis. Die mensen moeten Et gezegend l'église, worden. la bonne semence, c'est le bénis. Dat de kerk het goede zaad en zegent. C'est pourquoi, bien aimé, Het is daarom geliefd nous avons bij de besoin de Heer. ta We hebben participation. jouw bijdrage ook nodig. Het is €100. Alléluia. Amen. Voyez, maman, il nous reste 3 We semaines. hebben nog 3 weken over. J'ai commencé à crier depuis janvier. Van sinds januari ben ik erover aan het spreken. Convention. Conventie. Prépare-toi déjà. Bereid jezelf Dans voor. ton agenda, à partir du 16. In uw agenda vanaf de Nous venons 16e ici, nous sommes à genoux. zijn we hier en we gaan. Que Dieu arrose mon champ. Dat de Heer mijn akker Que Dieu besproeit. arrose ma maison. Dat de Heer mijn Que huis Dieu besproeit. bénisse mes enfants. Dat de Heer mijn Que Dieu kinderen bénisse zegent. mon Dat de travail. Heer mijn Que werk Dieu me zegent. donne un mari. Dat de Heer Que mij een Dieu me man donne geeft. une Dat femme. de Heer mij een Fais vrouw amen. geeft. Wie zegt er amen? Après avoir semé, Dus nadat je nous gezaaid restons à genoux dans la prière. blijven wij Il faut que Dieu geknield in het fasse. gebed. De Heer Il faut moet que iets Dieu doen. fasse. De Heer moet iets doen. 14 jours. 14 dagen. Pas plus, pas moins. Niet meer, niet minder. Pendant ces jours-là, En die dagen nous allons recevoir un homme de Dieu. gaan we ook een man van de Heer Van de ontvangen. France. Hij gaat van Frankrijk komen. Et après, nous allons entrer aussi dans la profondeur. En nadien gaan we in de diepte gaan. Nous aurons 5 jours d'enseignement We gaan 5 dagen krijgen van onderricht. et une nuit de veillée et prière. En we gaan 1 nacht hebben waar we Donc hier nous gaan voulons waken in het gebed. vraiment toucher le Seigneur. Wij willen de Heer raken. Nous voulons après cette convention Wij willen dat na deze dire conferentie, Seigneur merci dat we kunnen zeggen, Heer, parce que dank tu u, m'as fait du bien. want u hebt me goed gedaan. Que le Seigneur fasse du bien à quelqu'un. Dat de Heer iemand goed doet. Donc que le Seigneur te fasse du bien. Dat de Heer u Si goed tu es doet. d'accord, donne un mot Als je amen. akkoord bent, geef Soyez een goed bénis au nom aan. de Jésus. Wees